Dali extra esse mang aqui nós teríamos outro dia, já no último pa motivo ng imprevisto nós não estava até pero ave nós tei com podcast pabo e nós também papia riba conferência di Caribe riba seguridade cibernético maneira ainda por tomar nota último tempo mas tende di attacchi nan cibernetico riba instituto nan pero abotame na kas ene privado na kas tame botimbo email botimbo conta di banco botame pobira vítima de tipo di attacchi nan sneki tabay yung conferência na cosa dia 23 de oktober com diferente morador hene nan clube especial experto nan for di ulana tame ko bindu na informação e nós vai papi ko undi nan ave pa duna informação mas leu ave nós vai papi ko senhor Lodi Hansen di iSecurity etei ito ang orador na mayang na Dutch Caribbean Cyber Conference kudo tumuluga aki na Curaçao. De heer Hansen, welkom. Bedankt, leuk dat ik hier mag zijn. Ja, laten we meteen beginnen. Morgen dus 23 oktober is hier op Curaçao een Dutch Caribbean Cyber Conference. Cyber Conference, het gaat over cyber, denk ik over de security. Hoe je best kunt verdedigen tegen cyberaanvallen. Maar om te beginnen, waarom worden eigenlijk cyberaanvallen geplaatst? Ik bedoel, digitalisering, iedereen vond het mooi. We begonnen 20, 30 jaar geleden. Het gaat mooi makkelijk, vanuit huis kan je van alles doen. Maar toch grote risico's. Waarom worden eigenlijk cyberaanvallen geplaatst? Omdat het heel makkelijk is. Dus je gaf net al aan, ja, het is lekker makkelijk en je kan dingen op afstand doen. En dat zien cybercriminelen natuurlijk ook. Je kan eigenlijk zonder dat er iemand jou kan zien en kan spotten en een signalement kan doorgeven, kan je dat gewoon op afstand vanaf je zolderkamer bij wijze van doen. En dat is voor overheden natuurlijk net zo. Dus je kan ook als overheid kan je ergens gaan spioneren zonder dat het misschien direct duidelijk is wie daarachter zit. En als het dan lijkt alsof het naar een bepaald land toewijst, dan kan je altijd zeggen van ja, maar dat had ook iemand anders kunnen zijn die mij heeft nagedaan. Ja. Dus het is erg gemakkelijk. Films, 15, 20 jaar geleden, 30 jaar geleden, kreeg je steeds een beetje een beeld dat hacking een beetje qua jongenswerk was. Is dat zo? Is het veranderd? Zijn het zware criminelen? Het is een combinatie van beide. Dus je ziet dat het nog steeds qua jongenswerk kan zijn. Je kan voor een paar euro of waarschijnlijk gulden hier of dollar kan je bepaalde toegang kopen tot bepaalde systemen waarmee je dus zogenoemde DDoS-aanvallen kan uitvoeren. En dus daar zou je gewoon bijvoorbeeld een ondernemings-internetverbinding mee kunnen platgooien door heel veel verkeer erheen te sturen, dus heel veel pogingen te doen. Dus dat is heel veel qua jongens. Maar dat wordt ook ingezet door grote criminele groepen en statelijke actoren. Wat je ook ziet is dat de criminelen die het deden jaren geleden en daarmee begonnen, zijn uitgegroeid tot grote georganiseerde criminele groepen. En dat ook de georganiseerde misdaad zich daar steeds meer in begint te mengen. Maar dat is ook dat overheden, dus dat zie je bijvoorbeeld ook wat Rusland bijvoorbeeld actief doet, is ook uiteindelijk criminelen inzetten om hun werk ook weer te doen. Dus vaak angst zaaien in de maatschappij. Tot aan zelfs qua jongens. Geld betalen is een paar weken geleden in Nederland ook bekend geworden. Om dus met apparaatjes rond te gaan fietsen in Den Haag. Om allemaal signalen op te vangen. Dus het is een samensmelting van alles. Dus dus het is een beetje troebel om... dus je kan geen goed beeld krijgen over wat er precies is. Je moet veel onderzoek doen om te krijgen wat voor aanval je te maken hebt. Ja, maar er is heel veel. En er is ook sprake van echt heel veel hybride oorlogsvoering in deze politieke situatie waar we nu wereldwijd in zitten. Ja. Ransomware hoor je ook vaak over. Daar zit wel wat meer achter. Hè? Er zijn de criminelen die ook iets eraan willen overhouden. Geld. Ja. Gebeurt ook veel. Ja, er gebeurt heel veel wereldwijd. En wij ondersteunen wereldwijd ook heel veel bedrijven jaarlijks die dus getroffen zijn door ransomware. En wat je daar inderdaad ziet is dat dan bestanden worden op slot gezet. Dus je kan niet meer bij je computers, die werken vaak niet meer. Je hebt dan een afpersbrief vaak ook waarin al wordt gezegd van neem hier contact op en dan hoor je de verdere instructies. Dus dan ga je echt een onderhandeling in, net als dat iemand gegijzeld wordt. En wat ze tegenwoordig ook nog doen is dat ze willen zorgen dat als zo'n bedrijf
uiteindelijk wel terug zou kunnen zonder dat losgeld te betalen. Dat ze dan ook vooraf allemaal data stelen om ook daar nog mee te kunnen gaan afpersen. Dus uiteindelijk dan te zeggen van nou, als jij goede backups had, dus je kon je bestanden terugzetten, wat je had nog een extra kopie. Dat ze dan zeggen van nou, maar wacht even, we hebben ook al die data nog gestolen. Ja. Dus dat is een heel groot probleem, ja. En ze verdienen daar echt heel veel miljoenen aan. Juist, want al heb je dus je kopietje, informatie ligt wel, Precies. kan zomaar op straat worden gezet. Ja. Dus ze kunnen je nog steeds blijven bedreigen met... Precies. En dan is dat vaak ook het punt waarop ondernemingen besluiten van ga je dan wel betalen zodat de data niet wordt gelekt? Of is de data misschien uiteindelijk niet zoveel waard? Het is misschien verouderde data of het is gewoon niet gevoelig genoeg. En dan laten ze het vaak ook gewoon lekken. Je bent gespecialiseerd in digital forensics, incident response, threat intelligence en cyberdefense. Ja. Wat is het allemaal? Het zijn heel veel mooie marketingwoorden natuurlijk. Maar waar het feitelijk op neerkomt is het werk wat ik de afgelopen 20 jaar heb uitgevoerd. Is het beste wat je kan vergelijken met een forensisch onderzoeker. Ja. Dus er wordt ergens een overval gepleegd. En dan wordt er vaak natuurlijk sporenonderzoek gedaan. Vingerafdrukken, camerabeelden worden bekeken, noem het allemaal op. Maar uiteindelijk dan te bepalen hoe is het gebeurd, wat is er weggenomen en wie zit erachter. Feitelijk heb ik dat jarenlang digitaal gedaan. Dus uiteindelijk door onderzoeken op computersystemen uit te voeren. Om te kijken wie is daar binnen geweest, hoe zijn ze binnengekomen. En hoe hebben ze uiteindelijk door dat netwerk heen bewogen. En dat dan ook weer vaak te koppelen aan wie zit daar dan achter. Dus dat is bijvoorbeeld het threat intelligence stuk wat je net aanhaalde. Om te bepalen welke tegenstander heb je. Om misschien te kunnen anticiperen. Hebben we te maken met een Rusland of een China die proberen te spioneren? Of hebben we te maken met een georganiseerde misdaadgroep? En moeten we ons gaan voorbereiden op misschien een onderhandeling? Ja. Dus als één deel. Het incident response werk is vaak help. We hebben nu politiebewijs van nodig. Hè? Dus dat is vaak een acuut probleem. De onderneming ligt plat en je moet nu komen helpen. En wat we daar dan doen is ook een stuk crisismanagement. Je moet het eigenlijk zien, het gebouw staat in de brand. Maar het is dan digitaal, dus je kan dat niet zien. Je moet in de tussentijd dat forensisch sporenonderzoek eigenlijk binnen in die brand al doen. Maar je kan natuurlijk normaal in het echt niet naar binnen. Maar digitaal kan je heel veel dingen parallel doen. En intussen ben je ook bezig met het afhandelen van klantcommunicatie, noem het allemaal op. Nou, dat is waar dan een onderneming vaak mee te maken heeft. En incident response is dat je daarbij dat proces helpt. En dus ook dat digital forensics gaat toepassen om onderzoek te doen. Hoe is het gebeurd? Hoe zijn ze binnengekomen? Hoe kunnen we ze misschien weer buiten de deur krijgen? En dan dat totaalplaatje, dat stop je dan onder dat incident response. Want je wil zo'n partij van A tot Z natuurlijk helpen. En dat ze daarna weer gewoon door kunnen met wat ze deden. Lukt het om criminele organisaties op te rollen? Als je dus lukt om erachter te komen wie het zijn of waar ze zich bevinden? Ja, dat is lastig. Het wordt wel steeds beter georganiseerd vanuit de overheden. Dus als je wereldwijd kijkt, heb je natuurlijk Interpol. En je hebt in Europa heb je dan ook Europol. En je hebt over de hele wereld heb je natuurlijk lokale partijen vanuit de overheid die zich ook met de opsporing bezighouden. En wat je ziet is dat er steeds meer opgepakt wordt. Dus wat er gebeurt is dat er heel veel internationale samenwerkingsverbanden zijn. Waardoor dan van lokale private organisaties zoals iSecurity. Dus wij helpen vaak bedrijven. En dan de informatie die wij in zo'n onderzoek kunnen achterhalen. Over waar die aanvallers gebruik van hebben gemaakt. Want vaak moeten ze ook bepaalde computersystemen ergens huren. Om te kunnen gebruiken. Of misschien ergens iets anders opzetten. Misschien maken ze een foutje. Dan maken ze gebruik van hun thuis internetverbinding. Dat zijn allemaal puzzelstukjes die wij dan bij elkaar brengen. En die kunnen wij dan ook weer delen met de politie of andere diensten die nog meer puzzelstukjes hebben. Nou, uiteindelijk probeer je dus wereldwijd met elkaar natuurlijk zo'n legpuzzel zo compleet mogelijk te krijgen. En daardoor kan je dus misschien wel eens wat mensen oppakken. Dus je ziet nu dat ook
vanuit Interpol en Europol steeds meer gewoon grote wereldwijde operaties worden gestart om dus al die partijen op te pakken. Het is wat moeilijker natuurlijk met overheden. Want daar kan je natuurlijk moeilijk iemand zomaar oppakken. Mm-hmm. Maar wat je daar wel ziet is dat vooral de Amerikanen tegenwoordig gewoon name and shame bijna doen. Dus die publiceren dan op een gegeven moment gewoon van dit waren ze. Ja. En ze zijn niet welkom. En dan krijgen ze inderdaad gelijk sancties. Ja. Vaak gelden er allerlei van die red notices, of hoe je dat ook noemt. Dat als je in een land wat meewerkt, gepakt wordt, dat je dan ook meteen opgepakt kan worden. Ja. En dat beperkt dan de reisbewegingen van die personen weer. En er zijn ook wel eens mensen uitgezet natuurlijk, uit landen die dan betrapt zijn. Dus dat ligt weer wat anders. Mm-hmm. Maar er wordt wel steeds meer opgepakt, om het zo te zeggen. Maar nog steeds niet voldoende. Nee. Het is nog steeds echt een steeds groter wordend probleem. Ja. We hadden het erover. Cyberoorlogen. Je hoort dat Nederland en Rusland eigenlijk al jaren een soort cyberoorlog met elkaar hebben. Als we meer kijken naar de situatie hier in de regio. Er zijn meer spanningen de laatste tijd. Ja. We hebben het vaak. Hier hebben we heel veel aandacht voor Amerika en Venezuela. Ja. Je weet dat Venezuela ook andere bondgenoten heeft. Ja. Maakt dat Curaçao kwetsbaarder voor dit soort situaties? Waar landen misschien hier proberen bepaalde systemen te hacken, om een beetje te spioneren. Ja, dat zal zeker relevant zijn. Vooral door de strategische ligging. Ja. En weet je, er zijn uiteindelijk natuurlijk ook bepaalde, misschien wel vervoersbedrijven hier, die met misschien schepen of andere dingen toch ook van en naar Venezuela gaan of via gaan. Dus er zijn heel veel knooppunten, waardoor het heel relevant is om dat te beïnvloeden, of te weten wat er van A naar B gaat, te weten wie hier op het eiland misschien bepaalde dingen doen die te maken hebben met dat conflict, om het zo maar te zeggen. Mm-hmm. Dus je zou zomaar inderdaad een beetje in het kielzog meegenomen kunnen worden, mm-hmm, in die zin. Ja, we hebben hier ook bijvoorbeeld Volbasis, Amerikaanse militairen. Dus dat speelt ook allemaal mee. Ja. En het hele totaalplaatje met cybersecurity is ook gewoon dat ook die criminelen, die schieten gewoon met hagel. Dus dat maakt dan vaak niet eens uit wat hier zich geopolitiek afspeelt in deze regio. Mm-hmm. Maar weet je, op deze, als je naar Curaçao bijvoorbeeld kijkt, is ook wel veelal nog gewoon verouderde apparaten aan het internet die misschien ook weer kwetsbaar zijn. Dus dat speelt natuurlijk ook mee. Dus niet alleen statelijke actoren die kunnen daar gebruik van maken, maar criminelen ook. Ja. Dus je hebt gewoon een heel groot aanvalsoppervlak, waar je gewoon nog net een beetje achterloopt met bepaalde technologie. Ja. Waardoor je dus gewoon digitaal de weg een beetje openlaat. Ja. Heb je een beeld, of is er een beeld gecreëerd over de situatie hier op Curaçao? Hoe goed we beschermd zijn tegen dit soort aanvallen? Ik bedoel, we hebben onlangs meegemaakt Aqualectra hier, dus het elektriciteitsbedrijf, waterelektriciteitsbedrijf. Belastingdienst was een paar dagen plat omdat het gehackt was. Hoe goed zijn we beschermd? Als je hoort praten erover, als informatie komt, we hebben hier een tier, weet ik veel, 4, 5 datacenter en goed beschermd. En mensen hebben het over beschermen van privacygegevens. Maar eigenlijk de infrastructuur, heb je een beeld van, zijn we nou... Ja, je zei net hier misschien een beetje verouderd apparatuur. Of... Ja, kijk, er zijn websites die het hele internet indexeren, om het zo maar te zeggen. Dus dat kan je een beetje zien als een Google voor apparaten aan het internet. En als je daar een blik werpt op het Caribisch gebied met zo'n website, wat voor iedereen toegankelijk is, dan zal je inderdaad zien dat als je daar gewoon wat lijstjes van gaat creëren, er gewoon in de brede zin best wel wat verouderde apparaten aan het internet hangen. En dat geeft meestal ook een beetje de staat aan, als je dat in verhouding zet tot andere landen, waar je als land staat, als het gaat om de digitale veiligheid. En dat is natuurlijk een aanname, dat is nooit helemaal hard te maken, maar dat geeft wel een goed beeld.
Nou, dan zie je gewoon dat inderdaad in Curaçao daar echt wel een behoorlijke lijst uit kan komen. Wow. Met apparaten die gewoon al jarenlang gepatcht hadden moeten worden. Ja. Dus er zijn al updates voor, die zijn misschien al 2 jaar bekend. Maar heb je Maar het dat is nog over niet gedaan. apparaten van mensen thuis of bij Beide. bedrijven? Beide, ja. Ja? Ja. Overheid ook, ja. Het is in die zin gewoon in de breedste zin van het woord. Ja. En dat heb je dus ook als je bijvoorbeeld in Europa kijkt, zien wij dat verschil bijvoorbeeld met Nederland en Duitsland heel erg. Dus in Nederland hebben we dat een paar jaar geleden allemaal moeten meemaken, want dat is niet veel beter geweest, hè? Laat dat voorop staan. Maar daar zijn gewoon heel veel snelle stappen gemaakt, waardoor dat steeds wat beter is geweest. Er zijn een paar grote casussen geweest over grote ondernemingen of ook overheden die zijn getroffen door cyberaanvallen. En dat helpt heel goed met het bewustwordingsstuk. En dan moet er actie op komen voor de rest van het land. Waar dat in Duitsland hetzelfde wel is. Maar daar merk je gewoon dat, nou, daar komen wij soms nog wel eens ook bij partijen. En dat draait dan de hele serveromgeving. Hè, dus waar gewoon hun kritische bedrijf bijna op draait. Nog bijna in een kast ergens op kantoor. Ja. En dan denk je van, maar het is toch gewoon veilig? Ja, misschien is het juist veilig omdat het zo oud is geworden. Maar dat is ook wel een beetje hoe je Curaçao een beetje kan zien soms. Ja. Het wordt een hele onderneming om alles een beetje up-to-date te brengen. Ja, en het is natuurlijk ook hoeveel mogelijkheden heb je om dat ook allemaal zelf te doen. Want je kan ook niet ervan uitgaan dat elk bedrijf het geld heeft om het te doen, de kennis heeft om het te doen, noem het allemaal op. En dat is vaak ook gewoon de bewustwording van er zijn manieren hoe je dit wel kan doen, zonder dat je per se alles zelf hoeft te doen. Er zijn manieren. Wie moet daar dan de katalysator zijn? Overheid? Dat is een van de katalysatoren. Je ziet ook dat uiteindelijk in Europa er heel veel private initiatieven ontstaan. Dus het kan ook een soort community building worden. Hè? Dus dat je misschien, je noemde net een paar voorbeelden van bedrijven die hier in het nieuws zijn geweest, die waren getroffen. En de overheid. Dat je dat misschien op een gegeven moment een beetje wat meer gaat samenbrengen om gewoon kennis over te delen. En dat je daarin misschien weer communities krijgt die dan ook gewoon weer ervaringen kunnen delen. Want dat is het uiteindelijk. Als je die ervaringen deelt, dan weet je ook weer van wat was er bij die andere partijen gebeurd. Om uiteindelijk, en waar staan ze nu? Over het algemeen vele malen veiliger, want ze hebben natuurlijk allemaal stappen ondernomen. Maar hoe kunnen anderen daar weer van leren? En als je daar een combinatie in vindt tussen overheid en bedrijfsleven, dan vertaalt dat zich als het goed is daarna ook door naar de consumenten. Want uiteindelijk wil je als burger natuurlijk ook een beetje weten. Van wat kan ik er dan aan doen? Dus dat is wel iets wat zou kunnen werken. Dus het is niet alleen maar overheid. Het is echt gewoon een samenspel van overheid en het bedrijfsleven. Ja. Geld speelt ook een rol natuurlijk. Geld speelt zeker ook een rol, ja. Je moet erin investeren. Ja, daar moet zeker in geïnvesteerd worden, ja. Stevige investeringen. Ja, ook slimme investeringen. Want niet elke investering die je ook als bedrijf bijvoorbeeld weer gaat doen. Stel dat er ineens investeringen worden gedaan vanuit de overheid bijvoorbeeld. Het hoeft ook niet altijd weer het juiste te zijn. Dus het is ook gewoon van laat je goed adviseren. Want er zijn ook heel veel cybersecurity oplossingen. Wat niet direct de oplossing is. Want uiteindelijk moet je er misschien ook naar kijken. Je kan dat echt zien als de oplossing kan zijn, je hebt een camerasysteem geplaatst om inbraken misschien in ieder geval in een vroegtijdig stadium te kunnen herkennen en misschien de politie te kunnen bellen. Ja. Maar als je er niet naar kijkt, of je slaapt terwijl er iets gebeurt en je ziet de melding niet, dan wordt alsnog die inbraak gedaan. Kijk naar het Louvre in Parijs. Daar heeft ook iemand, denk ik, even zitten slapen als je kijkt naar wat daar gebeurd is. Ja. En dat moet allemaal nog uitgezocht worden. Maar het is best wel bizar. Ja. Maar als jij inderdaad al op camera ziet van er komt een wagentje aan. Oh, die gaat zo'n trap ineens omhoog doen. Oh, er kruipen mensen omhoog. Ja. Laten we nu de politie maar gaan bellen. Want we hadden vandaag de glazenwassers niet laten komen. Dat is ook hoe je naar cybersecurity moet kijken. En die aanvallers die gaan die open deurtjes vinden. En dat doen ze gewoon vaak, wat ik zei, met hagel. Gewoon wild om zich heen schieten. En die gaan dan vervolgens een keertje ergens naar binnen komen. En dan is het dan, hoe snel kan je daarop reageren?
En wat je dan ziet is terugkomend op die losse oplossing, wat ik dan net zei. Stel dat je ineens heel veel budget als bedrijf of overheid hebt. Wil het niet zeggen van ik koop iets en dan heb ik het geregeld. Nou, je moet ook naar de technologie die je inzet om jezelf te beschermen. Moet je ook gewoon experts hebben die daar toch ook naar kijken. Ja. Want er wordt ook met AI en autonoom Ja, security wordt er natuurlijk gepaaid tegenwoordig. Maar uiteindelijk is het nog steeds een mens die daar de afweging kan maken. Het is een beetje hetzelfde als van ik ga nog niet in een zelfrijdende auto stappen. Ik vertrouw dat nog niet helemaal. Nee, Zo moet je ook naar je cybersecurity kijken. Van vertrouw je het echt helemaal om het uit handen te geven? Nou, dat niet. De Dutch Caribbean Cyber Conference morgen. Dus de bedoeling is om meer inzicht te geven van hey, wat speelt er allemaal? Wat zijn de threats die er spelen? Waar moeten jullie voor opletten? Zoiets moet ik me indenken. Ja, vooral hele praktische inzichten. Waar echt gewoon vanuit de praktijk ervaringen worden gedeeld. Om uiteindelijk mensen hopelijk na een genot van een lekker drankje wel ook iets mee te geven. Ja. En vooral mensen aan het denken te zetten. Ja. Van wat heb ik hier zelf nu aan gedaan? En ik heb bijvoorbeeld op één deel van mijn verhaal ook... Probeer jezelf het belletje op vrijdagavond om 10 uur of misschien midden in de nacht... voor te stellen naar een expertpartij die dus instant response komt doen. En kan je deze 10 vragen, kan je die zo al beantwoorden. Ja. Nou, veel mensen weten niet eens dat je zo'n expertpartij kan bellen. Dus dat valt al per definitie af. Ja. Dat wil ik eigenlijk ook met de andere mensen daar die komen spreken... gewoon laten voelen bijna. Van, je moet hier echt mee aan de slag. Veel interesse? Zeker, ja, zeker. Het is heel populair. En volgens mij hebben we een hele mooie groep die komt. Maar dat zegt ook dat er veel mensen toch bezorgd zijn over de situatie. Ja. Dus ik denk nog niet, misschien is dit een mooie opstap, ook in het kader van community building. Dat misschien volgend jaar we nog wel meer mensen kunnen binnenhalen. Ik weet in het verleden waren andere conferenties. Ik heb het nu over 8 jaar geleden. En er was zelfs ook justitie erbij uitgenodigd. Is er nu interesse ook vanuit de justitie? Om zich ook een beetje bij de laatste ontwikkelingen, dat ze zich daarvan op de hoogte stellen? Nou, ik heb niet de exacte deelnemerslijst helemaal scherp, maar ik kan me voorstellen dat er heel veel interesse is. Ja, dat is ook belangrijk. Hè? Dus, want het is ook moeilijk voor justitie om het allemaal bij te benen. Hè? Maar dat is onderzoek moet doen. Ja. Dat is, je hebt inderdaad onderzoeken en bijblijven. De persoon die thuis zit heeft een laptop, heeft een computer. Hij doet zijn bankzaken online. Hij heeft zijn e-mailtje. Heeft social media, een paar accounts, dit en dat. Wat is eigenlijk het minimum dat hij moet doen om zich een beetje te beschermen? Nou, laten we vanuit gaan dat je gewoon de meeste mensen hebben denk ik gewoon een Windows computer. Ja. Laten we daarvan uitgaan. Zorg dat je gewoon de laatste updates hebt. Van zowel Windows als van de Windows Defender. Hè, dus de antivirus die daar tegenwoordig in zit, standaard. Die heb ik nooit. Nou, zet hem in ieder geval aan. Als die erin zit. Of neem iets anders. Maar zorg in ieder geval dat je dat een beetje hebt. Dat zit vaak dus allemaal ingebakken. Bij alle accounts die je gebruikt. Hè, dus met je social media. Noem het allemaal op. Zet overal multifactor authenticatie aan. En maak ook gebruik van een wachtwoordmanager. Een wachtwoordmanager is een programmaatje die eigenlijk wachtwoorden gewoon kan genereren. Zodat je ze zelf niet kan en wil onthouden en hoeft te onthouden. En dan kan je dat vaak ook gewoon heel makkelijk aan je internetbrowser koppelen. Okay. Waardoor je als je gewoon naar hier een website gaat waar je dan misschien eten kan bestellen. Ik noem maar even een voorbeeld. Dat je dan automatisch ook al gewoon kan inloggen via die wachtwoordmanager. Maar dat stel dat die website wordt gehackt en jouw wachtwoord daar wordt gestolen. Dat dan niet het wachtwoord is wat je ook op je andere social media en zo gebruikt. Ik gebruik zelf het paswoord voor de meeste dingen. Ja, nou dat advies. Kijk naar oplossingen als OnePassword of LastPass of allerlei andere. Het zit zelfs in... Maar er zijn ook mensen die niet eens weten dat er soort programma's bestaan. Nee. En daar begint het dus al bij. Ja. Kijk, toen internet werd populair toen ik al boven de 20 was.
Je vindt het al goed genoeg dat je weet hoe je ermee moet werken. Een beetje kan googlen, dit en dat. Maar er komt een moment in iemands leven dat blijft je niet steeds Nee. Informeren over de laatste ontwikkelingen. Weet je, het wordt een beetje... Er is zoveel. Ja. Er is veel te veel. Ja. En er zijn gelukkig ook dat Microsoft en Apple is er ook mee bezig. Dat ze het steeds toegankelijker proberen te maken. Dus dat er zo'n wachtwoordmanager die zit tegenwoordig al standaard in je iPhone. Als je de laatste Apple-updates hebt gehad. Okay. Dus dat zit er al in. Hoef je het niet te kopen. Ja. Volgens mij met Android heb je dat vaak ook. Met de Samsungs en noem het allemaal op. Dus het wordt door ook de fabrikanten... wordt hopelijk steeds toegankelijker gemaakt voor de normale mens. Want ik kan me voorstellen dat je inderdaad niet met alles kan en wil bijblijven. Nee, je hebt een paswoord voor je e-mail, je hebt voor je bankrekening, je hebt voor je telefoon. Op een gegeven moment wordt het te veel. Je wordt een dagje ouder, je begint te vergeten. Ja, nee, precies. Ja. Nog iets belangrijks op het laatst dat we nog niet hebben aangekaart? Ik denk dat het gewoon vooral waar ik op wil blijven hameren, dat die cyberaanvallers die gaan niet... Nee. Weet je, de statelijke partijen doen dat misschien, maar die criminelen die schieten gewoon met wild. En als ze ergens makkelijk kunnen inloggen omdat ze je wachtwoord ergens hebben gevonden, dan doen ze dat ook. Ja. En dat is dan met name gewoon op bedrijven gericht. Juist. Daar kan je niet zoveel aan doen, hè, als persoon. Als persoon. Ze hebben je bank gehackt. En precies, daar kan je niks tegen doen. Dus, maar ga er gewoon vanuit dat soort dingen ook gebeuren. Ja. Maar ja, leg je er niet altijd bij neer. Maar ga wel gewoon daar echt mee aan de slag. En kijk in ieder geval hoe je bij jezelf ook kan beginnen om dat ook te verbeteren. Met wat tips wat ik net aangaf. Dat gaat ook niks buiten de deur houden. Hè? Ja. Zelfs ik heb nog wel eens dat dan een wachtwoord ineens weer ergens uitlekt. Maar omdat ik inderdaad ervoor heb gekozen om wel overal die unieke wachtwoorden te gebruiken, dan maakt het niet zoveel uit. Want dan hebben ze voor die ene website een wachtwoord. Nou, succes, dan kan je eten bestellen. Oké. Ja. En toch misschien een beetje cash thuis houden ook, voor het geval dat? Ja, kijk, dat is natuurlijk in deze... Maar dat is meer de geopolitieke spanning. Volgens mij hebben jullie op het eiland ook nog wel eens last van wat stroomstoring en dergelijke. Het ging gisteren volgens mij mogelijk hard stormen. Dat is net een soort van niet gebeurd. Ja. Dus gewoon dat soort adviezen om gewoon zelfredzaam te kunnen zijn voor een bepaalde periode. Dat is natuurlijk sowieso belangrijk. Dus inderdaad gewoon wat cash, weet je al, bepaalde misschien communicatiemiddelen. Gewoon zorgen dat je een paar dagen aan eten en drinken hebt en dat soort zaken. Er niet altijd vanuit gaan dat je met je digitale middelen iedereen en alles kan bereiken. Dat is ook nog steeds heel relevant in deze tijd. Ik wil niet zeggen dat het allemaal gaat gebeuren, maar je weet het nu gewoon You never know. Ja. Dank je voor je komst. Bedankt voor de uitnodiging. Essa é a final de outro tres orgulhos. Nós temos junto conosco a senhor Lodi Hansen de iSecurity. Eta na Corsau den quadro de Dutch Caribbean Cyber Conference que está lugar já dia 23 de outubro. Eta aí para dar informação angriba seguridade cibernética com proteger mais melhor. Tu conosco nós temos vivo né. Botamos na casa só de proteger mas riba botar uma movição eletrônica riba internet. Proteger o telefone e assim evitar lo peor. Dank je dat we conosco e tenha outra ocasião.